Ya sabi pedelu today, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pedelu today, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct yere. Pedelu today, pede bakade. Het water is toch essentieel? Pede bakade. Pedelu today, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane polio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. E baleodi, guida la seki. Taki anga bageli live tapio radio. Hey, 1, 2, sound check. Hey. Oké. Goed. Mi zit Vijf gangen staan aan konde. Tapu na voor de woko bakadina mo voor weekend. 29 juli 2021. Vijf gangen vakantiegeld adete. Op begin van adete of a kabaka. Ja toch? We leven de 29ste van de maand. Dan aboom voor pijl even vakantiegeld dete. Dus begin me met hem sabi even dete of a kabaka. Die de nog was maar een qua opmerking naar redactie. Dan kie de sama meke sani aan vakantiegeld voor den. De koti schijnt beter gezegd. Maar ja, dus dat is actie van dit. Maar van go, hoe jij niet aki in taki. Je hoopt dat je alles aan die ego. Je boem, we balen al die pete amofufu associé do. Ala de liba, ala de passi, ala de uku. 2 seconden sa nang overal. We balen al die go. We zien de en we hoop dat je sanje ego je boem. Omdat we hoop dat je sanime go ibung, sanime waka ibung. Isabi datina angi vuri. Usapta kiala yu ino fene. Eke vai wani. Maar isi fu ebeki gaduna mo sevi dan savi dan sani gomo bete. We zenden uit Tabuna 99.7, dat is naar radio FM. Ja, en natuurlijk hoe dit op een boek is belangrijk, maar die log in een paardje godo ook toe hoe die naar agenda en ook toe hoe die naar herhaling op TV op kanaal 8.5. Associé Afima TV. Die jou de abaka voor douan zeg maar lugu de sang EP en nieuws tide voor kenny pakisei over ding en ook toe voor chai den kogi yo dino je ete natuurlijk tide een mooi idee tide een breed idee baka eigenlijk kan je me wel lafu pikizo maar ja bita ma je taki a lafu voor nou een echte lafu of nou een meke lafu weet je. Dus die discussie is er al. Wat we vinden we extra put erbij. Jij go abana olie. De man vinden olie versie wie. Zeg maar eigenlijk UC gebied. Ja. De man vinden olie baka. Want ze maken een taki bagli samen de precies naar 6e of 5e oliefonds. Maar als ik het goed heb moet het 5e zijn. Ja. Want ja, wie Tama je taki over een 6e, Tama je taki over een 5e, maar ik denk dat het 5e moet zijn. Dus dat maken we taki op breedte, idee, een mooi idee, maar een lafu doe je lafu, even nou een lafu uit diepe blijdschap, om het zo te zeggen. Of we nou aan meke lafu. Omdat, ja bisa maar je taki bahagi duwe oli hidei. Maar terwijl olie vende, aletje ke atoli di de mai taki to. Aga she go a moya gu mooi. Maar kau e mangi e dede. Isabi die discussie is er. En a vice-president de taking helemaal helder
En natuurlijk heb je een storm aan kritiek. Die komt taboe aan denken voor een vicepresident. Dat je papa wat jullie, maar dat is maar een pond. Dat is maar in binnenland. Dat is maar naar Bakasloisi, naar New Amsterdam. Dat is maar via Chocho. Dat is maar naar Hina, aan Nikeri. Dat is maar naar Totnes, aan Coroni. Dat is maar naar Bijlhoutweg, aan Para. En dat is maar via Chocho. Maar we bali taki wabi 6e of 5e oliefonds. En natuurlijk, een vicepresident, ja, taki zo. En hij bedoelt taki, die as aan weg voor een weggeefprijs. Maar het is voor de overbrugging, denk ik. Want nu, de man die bali zo taki, en hij is vicepresident, taki no boom. Nou, de 7 man die bali taki IMF ook you. Maar we gaan in de patrolie de baka. Maar dat we gaan sani inderdaad. We vinden jullie, maar we deden. Agage fatuna, maar we mangi deden. Akawe deden. Je begrijpt? Dus we moeten serieus naar dingen kijken. En als je 5 van iets hebt, dat in plaats you deden, dat moet even minder voor wat voeding dat Italië biedt. Ik denk dat je dat hier nog wat beter redeneren. Serieus. Want je jangan laat zani dat je de kwefika daar. Bikan je ook kie. Of als kon je failliet. Dan moeten we helemaal daar gaan beginnen. Over met arbeidsplaatsen relatie. Omdat injectie nog maar kon je bepaalde onderdelen. A gezondheidszorg die ebo kwekwe. Injectie die nog maar in verschillende sectoren. Voor de sectoren Bigidai, Bumbaka. Dat zijn een aantal dingen, ja. Die unosabi eigen situatie even wat mekendo te echt oefent dat je uzevi man poauli tapuan dusdanige wijze. Maar we komen daarop terug. Ja, en ja, uitzenden ja. Want er is al een feit dat de oliefonds dit. Natuurlijk, omzetbelasting, denk ik, die de Nationale Assemblée, de man ook in jouw wet voor verhoog naar omzetbelasting. En natuurlijk, dat zal niet gewoon zo zijn. Want omzetbelasting naar jou, ik consument, naar je paai, dat die dus, dat die ook een kleine stijging voor diensten en goederen. Want daarvoor moet je wel omzetbelasting betalen. En als het van 8 naar 12% gaat, met 4% verhoging, dan ga je dat wel merken. Aan die prijs die je begrijpt dus sowieso dat nou aan Sani. Maar ze zeggen dat dit de voorloper moet zijn voor BTW, bruto toegevoegde waarde. Die moet komen, zoals gepland in 2022, dan dat die moet de wanfeit. En natuurlijk, daarvoor de man pleiten, maar je moet een overschakelingsmoment hebben en die moet de voorloper daarvan. De bedrijven of KKF, Nokabalobia Fasifa, staan zo tenminste een prijs die de bieden. Olie aan dochteronderneming, voeding, die werkt energie op en ook toe EBS, want het gaat allemaal om een stroomprijs zitten. En niet dat ik heb maar ik ga het niet zozeer over stroomprijs. Natuurlijk, dat drukt ook op die stroomprijs, want dat die de man berekenen, ik kosten mee een kostprijsberekening voor een stroomprijs. En als KKF hier beweert dat bijna ikataki wat 14, 15 US dollar meer staatsolie actie dan sang a prijs de naar internationale markt, dan ja, ik wil niet zeggen dat dat zonde is, weet je, maar ik vind dat wel een beetje erg.
If a internationale prijs de 10 US dollar daar staat, zo je serie a diesel die ABS aan een power company voor bijvoorbeeld 15 US dollar. Nee, dan vind dat je galant die moet ook piside. Ik geval bij jij niet de wandelgangen dat je altijd de mij streven ernaar voor zodat je de man de marktconform, maar als we horen indien dat waard is, dat je de man internationale prijzen de lager dan een prijs die staatsolie hanteert, die de man zo voor Celia diesel, dan vind ik dat wel een beetje erg. Ja, marktconform, daarmee zou je nog kunnen leven, want je dat je een bedrijf zoeken of een bedrijf noem niet gedrang, dat kunnen we begrijpen, dat argument. Maar let je van dat je pissie van olie taki. Met jou luku, taki een zeker percentage voor olie minosabi of voor gebruik ja zo. Je sabi dat de bieden aan die een bepaalde prijs. Ja, maar ja, die tama je taki bagli, maar hoe doe je met sol bijvoorbeeld? Die importeren olie, maar nee, teken olie staatsolie. Je begrijpt? Van je dan maar de wanda a concurrentiepositie voor de maar verzwakt. Ik begrijp go dat je even go to aan een boedu of go to wang ik is ja goedkope olie dat maar de ozeli en wie wil nou geen goedkope olie kopen. Maar misschien moeten we naar een systeem taki alle bedrijven ja maar verplicht maar als die aangeboden kan worden taki de man allemaal even een percentage aan olie en een ander deel de man bij voor een prijs. Ik weet niet, misschien een te moeilijke constructie, maar ik zou graag naar een systeem willen van wie gaat feit dat hoe sevi is aan je olie naar je kondia dat een stukje goedkoper hebben de echt een stukje goedkoper. Kijk naar bagri, hallo, jij niet? Hij goes af en samen met taki. Je kabinet, welkom. Dat zijn we aan het doen. We doen het aan het doen. Als je aan een money je volgen kabiso. Is het zijn takizo. Omdat if we samen over twee rijgedrag samen, nala samen, bepaalde wanneer je bien toe. Is je want voor je rijgedrag de boom, at het in de go pikite. Maar no de boya pas wat de boya rijwagi abu. Ise, lei fare so tu dem mane de pakan da abu. Ma ino kan collect buto tap alla samai nya konde. Maar kabinet me akoti mofu ma wan buto ya ukise fi rei bunto. No, adat mi abe over ma de no ama no abuto kongi alla sama fa mise. Zo du buta dati, want dan me begrijpen zo. Keuring verzekering alla de sande kopo. Oh ja, maar dat je na boete toch? Ja, maar we zijn daar door een rijgedrag, want dat kan minister zeggen toch? Nee, man. Nee, maar denk ik. Ja, kan begrijpen, minister. Maar ik denk minister kataki door een rijgedrag, keuring en verzekering moet je op. Maar kaba denk je dat ja, dus. Abu nou lukuan bakada wo bel want dat. Het is want aan toch? Samataki, te kuma lo nyame mende he wata. Atu. Kido wani si don baka de musabisa de dwanga afalo kanga akonde. Abika akiti. Na afalo kabika akiti mate de mashi don kabada de senke jabika akiti. Isabito. Mana imati na afalo kade de mame denki. Te kumale nyame mende he wata isabito. I love those and the buto on that family there ne want some of me secure for me our problem. But I give me a calling no go kumi sama of me your to go for triangle if I got time in triangle. Is that it? Quando acaba família de kumi ko asa no Europa fa de sama ide. E não só fala que é do. Ja. Dus dat in de want dat je de mame zegt je afvallen na money afvallen kabiso. Omdat je na afvallen alles je te wama doen aan je school te staffen en zo afvallen te staffen voor elkaar maken. Dat na modern sabi. Alla was het kabinet. Many thanks voor bijdrage. Yes, lobby. Goed, dat bij de kabinet die make een punt voor beginnen laatste. Inderdaad, missie sanje circulair taki boete
gelden voor COVID-overtreders overhoog en laat eens aan de. Enigszins begrijp ik dat. Omdat Lukuno, de mataki sama wanneer dat die mofi, dat die na algemene regel aini alibi. Jij moet ervoor zorgen dat go aina overtreding die lanti poti wet en regels alleen voor solugutaki a samenleving die geordend en if you know wani pai butu dan moet ik je foto i begrijp va kabinet teki de voor sama fisiki denki lanti gau kasi de se fi de ma begi nummer aan die kan melden dat je wasama fu musiki no no me komoto pon edra gandi werk wo teken na japonesu egwe na wisi skoutu miti door dati gidati door de man esabi ma ook tu miti skoutu apasi ma so man taki ya data e wasama jape skoutu se fi da luku dum dan probleem na opoi de fudati mino denki isabi au kasi de giwel dan aanzien voor verzekering aan keuringskosten. Kijk, soms zaken worden gesteld alsof na een regering een oppoeding prijs. Maar niet altijd is dat zo. Lugu, een verzekeringsmaatschappij, de mabi de kosten die de meke fudaya sani, fudu ala de sani, de verzekering sani, de mabi woko, maar die de pai toe. Dus, ala de sani, ja, de mamu poede money fudaya de business ook toe. Dus maar van Libi edi, weet je ke van Libi edi ja zo, asanje die de bedrijven, luku van de mij taki stroomprijzen opoya, de nou teki money toe misina, voor luku de sama je mo gebruik stroom. Dan, alle de bedrijven ja zevi, a stroom money voor den zevi, je kring. De wo koma de actie mo money, a money voor de mo kring, maar dan a vraag die mo actie na pe, a bedrijf die ofen ja mo money voor pa ja wo koma de fieng die wani ook toe mo money. Dus dan, sommige de maya, ik go over tot de verhoging. Ja, als dan een regering als zodanig. Dat je een regering doet. Natuurlijk, het algemeen beleid en kon even stabiliseren, economie voor zorgen dat je sani abi een stabiele positie. Dat die jij aan van regering. Maar even libi commodi, ik heb al je koers op angala de sania. Dan denk ik hoe man nemen aan taki. Prijzen voor verzekering nou op keuring nou op alla de man is even abi de even kosten die de man make de machine die de mo e doe de keuring die de met dollar is aan de ja dus eigenlijk zou taki en kon je abi voor gwan pesi miro denk je kaba voor je verhoging sani de tenje kwa ofesi wo yete ale cheke fare mai taki taki atanga pisia maar je de regering man taki au makili kide de ya. De mag je duidelijk aan dat je autanga ala de sanyo abi fu kondo aan een bepaald niveau en jou don aan een bepaald niveau de dan a levensstandaard se vi regering moet zorgen nemen kan man taki aba janga 47 janga de bonde o taki aba social vangnet de mai teken minimum uurloon na ini na fu cha libi kon positie fa economie de no ada sa de mai feti isabi dus den deje koya yo yesa nye opoluku sonet mi kaba kondag anatoli fu a omzetbelasting a omzetbelasting ono de 18% ibi san die bai awenki of ibi dienst die de mai bida aan de mai poti 18% ne tapu amoni de mugwa belasting maar ono de mawa chengwa 12% dat one taki azal di ko taki wan tukolu bedene tapu gi belasting akan kon ik zeg maar wat 2,50. Dus BB bij als aan 12,50, dan ik kan aan 50 cent in taboe. Je begrijpt? Dus de qua versia, ala de san de wo kiesete. Want dat libi moet gewoon een bepaald niveau, libi moet gewoon een bepaald standaard. A economie no kakomodi da man fika ondoanda. Dus dat zijn wel zaken die je begrijpt van icon over. A moment zou aankondiging komen, a moment zou aan taki asan de commodie of een prijs op een misabi me begrijpt ze wie jij in je gemeenschap meer vien toe. Maar met jou de realistisch en Libia in je realiteit taki. Ik heb vaak meer want to sorry dat nog kan je maar zo, maar de man grappen maken. De vakbond man die ego protesteren, regeren moet die die terug, die regeren moet die dat terug. De man hoor die maar voor de gek. Omdat die mannen zouden die eerste mannen moeten zijn en dat heb ik altijd gezegd.
Die abe go verkeerd en nga kone ya die debe mu opode mofu. Maar de babe jaulo. Isabi. Ya la taki me falma aan gira kere. Nee. Ale te fa me taki ya. Mi en luku asani realistisch. En mi breedte dat je regeren en ik kom met een mooi mondje voor Asani. Maar de mij tijd je, wo abia zwaar de dia. Maar we komen toch niet. Voor Alasani no do na niveau piamudo. Wo ma komen toch niet. A economie kwa wa niveau toch. A economie ube libina seibi kolu of usanono ude cha ina 20. Da maar die ben se ya san 20 kolu. Ja, je verwacht dat je maar ja 10 kolu het toch. Maar we pokon na economie. Dus dat na Asani voor alibi. Maar umu passain, amudo asan de mo gebeur, da ugo mon fa dat ja stabiliser ape, de loon voor de sama zevi de man krende kon a level. Da we godo dat de mamu solo taki a beleid van konde de zodanig taki a stabiliser en dan umango over tot a zekere mate voor ontwikkeling, arbeidsplaatsen, creëer iemand spari, monifito janya SRD, maar dan gaan we verder. Maar sama amu holi voor de gek de deje koya papa wakaba voor je verhoging. Maar kolina asama wakaba voor je verhoging. Wakaba ite anojo kwete. Dus maar ana altijd as dona regering die opposing. Man je open gulun tu prijs ya man kia mata kama isele so polo pogi 50 kola so polo po membe ba ya. Na fu me be fene so polo po 15 kolu. Maar no 50 kolu ba ya man kia man. Bika man, da die bus op prijs, ja man, paien toe. A bensin, man, paien toe. Je begrijpt? Dus dat is aan de economie. Gewoon een bepaald level en bijna allemaal abifugo mee. Dus even rekening daarmee houden. En natuurlijk meer ondersteunen denk je voor het kabinet. Ja, maar taki. Mesa fama, kotja taki mo. Maar belangrijk aan mij, go ervan taki. Regering moet houden rekening. Taki na volle kopoti de. En daarom moet je dat communiceren, goed communiceren en duidelijk aangeven zijn beleid en inderdaad hoe die rekening aan de samenleving en zo goed dat die sociaal vangnet ik geval dat dit dan kon goed opgaan en dit dan zeker mooi. Ik heb aan moeten. Maar we willen altijd dieper tap de tolie in. Ik heb al hoe kaiding sonnet. Kindaki anga bagli, ijai hallo. Love of man. I go vai go ngai. Oh, met moeite. Oh, para café, a cabeça bagli. Ataki, solidity. Oh, é fácil que café tá capa, me dá time babu passar me lá, mas sai que me to, on a cara tem família que aqui poder enxugar todo o bagulho. Tem que fazer a pessoa, tem que fazer aqui a social família tá né. Na sanda me tá aqui, mas já lide mais domba, ano tinde, ano ande na waheria na jona fan testa de. Sabe to? De mandem c'était de makabika ka di de mangos don do agora on peli tu meta ka gen que mana buan plan di de mambe kokos don di kokos don ba ta ki i doit il fallait voir qui sta de maya blunder acteur da ka de mambe ma di bem di do da de institut de mambe di faire a l'un pour de particuliers secteur de mambe BCTD de point de là qui marche sur de mamoni ou ai créé de mamoni ou ai créé a particulier de particulier na de mai que nyanga ya di deta pamata ko ne da yelo tu jawan ta ba de da yelo tu isabito da de madam se kala de sanjanga de bagre ko moy c'était da de mai ko de preise go ma de mai ko de preise vale te ka de mai spano wanda uma di jenya ta assisting o de lanti mai we su pa de mai no apiti sanye go me na assisting ko pa de ta ka ita sambe ala de makanye tete ma o fa na ta ase and attaque mo ipimo que ala Woko. Si sabi to da we de on na demana certain next committee après di dema yo ko ko ka sabi ta kisonel. Mi di mara ke optional mi go ko bai sanya wa wenki. Mi ta ki astro timbe bai piscolo. Avant ta yi mi 60 kolo mi ta ki fa ta ka sona dema ko li per gimi mi awa tu pasino mo mi te ke wa bi se piskreki ta ki fa praise go so da fa no selen. Donc, dans la vie, il faut que tu fasses un peu de temps pour que tu fasses un peu de temps.
Il s'agit de maman, c'était des sanitaires aussi, gomiti de prêt. Da wato boye de sama de ma ko de ma ko be da ofikato ko te na te tu dusu atadi. O be ligi. De sanye di to mi si to me ka moni di o ko na piki ko li de ti ma ko ta wa se bala ti ki moni da ko si tu wiki da moni kaba. E ki si to dusu atadi fo si tu wiki atu dusu de kaba fa e so lu de piki gomo fawe. De maman c'était les instituteurs de mon syndicat qui étaient en blonde, de maman transporteur de instituteurs comité de prêt de maïhito. Maman de marché de maïhito de prêt, à mon niveau à la faculté de marché de Wapti Koutikan, prêt c'est au PV. Après, il faut un cas particulier de comment dire non à cette ici. Où est de ça? Si on voit qu'à tout de monde, c'est que mon balasté. Un po' paghi, non fate assolutamente, un po' di una bella sera, allora che stati ma sabi, adesso mi sta tutto che istituto, da stati ma di dai pai bella sera. De ma ben ti se te va istituto, kai de ma contattare de ma ta e lu quala fatti, riusciamo a parti uomo di che engoli farà so anche. Adesso mi sta chi fa stare fu de istituto. Wata a informele sector fusana bigi bo molla ko mema dim pai bela senai pai. Prima i pai to. Di dema kon di dema shi assisté de ma sabi kan ko la dema transfer ta ya ona pa kala bagri da dema e ko tuwe pina kon da dema wai gudugwe kon di e pa kan mo fa sta e ko de to ko sabi ta ke sa de asona bala assisté fu wabu du wote kare kere ya e wa na ki ma pas la wa du di shi wa du dati ma ho sa ko meke ala ma pai bala de ma so assisté wo pa dema staff foot. Isabi to da alaman e pai balance alanta ni waka mei we go mei ten ki alaman ko ina sistema da ti de mana iba ko de mai don ko de mai ko prese go ko ko pour ya da so de mai o shiba ti ya ya baka da ko de panya te de ma ko moto baka o ke de ma ku shiba da bi ya ya baka ata so de ma ti ya ko de ala de kai ko ke ya li to me ja ko de so to no ta ko ja kren gwa mo ta ko ta la de ba de fa ko de bo ko te ko de to ko ya to te ko fa ko si te ja yi ko ya ba ana no after man I go on apu mo plan ape de man make money gwe e ban ka pe de pe hectare kon ka du di kon ka du dati nada ki pasa ala de tenta mi e fasta wan next de ma du ja kon de dati pa ko de kren go wan go de na ko on ta ta man go permitter de man go de stabiliser ko ja wa model de ata man go baka permitter de man go de stabiliser ko ja wa ki ta we ta ko la na ma aw tay e le do yeah de instituteur ke asumu pakasani an asumu pakeran dala yuwa wen kia kola kwa awedede ala de eno ke pek mage da yelo tude kuteke de mabai ba we ka budu de mande e gwanya assemblée e da yelo to apa wen ke abusko de pikin ko kwa ni aso nonu fu se ti go ya siti pa bondu ta me ke wen ke busko de pikin mi eru ke fa ba fa da pe me kama da ye mani a ma bo a François ala de sama pe me ke de gaini a boku unko se nyami a shi pa bondu en ta kwa rek fa de fasi isabi to ma ti sin na isi so wa no fa de manja nya sa be a pe preso yoko next pa moni sani kuwa ya te ka na ko ne ma yoko preso gwe na mo ko pe na moni pe ba de sa ya criminel ye crier to ya muspa de tu musikane aya no ko chama ya no ma kada ya ti la chamango na te kana ko kawina na isi ti so wa ke staka le ke de mana igwa na plan na pe take na sanya iko ka ko de o na sanya o mpaka na pantala ke de ma musu sabi ka to ade yo ku wa de pa ka ade de ma go ku ba u pa pe ala de ma pe na ga ko ni ma de ma go na ate de ma na moni me ke dismiss konde na sanya iko ku o me ko sa ku fa bra ko ta ka ni fa oli bagi wa acteur pour de pour de go da be so se wa ko de petit o ku de ko wa mo ni so ka da ya ko de pour de bisu ya mo ni chana u biji wo pa oli wa na wo pa oli na wa be ta ba de ko wo pa oli me ya na u yeah dat klopt ane ke ki nee maar die kritiek op VP daarover toch? Maar dat is onder piton, dat is onder directeur. Maar ja, dat is onder directeur, maar dat is onder katande na wo position also. Ah, maar famille, maar pas c'est que tu connais man ya to ni pa ma deta ki. Ouais, ça la catholique wa buntoli. Pour no. Ja, oké, later me go in tapa atoli de tu ba.
Maar goed, Kenny. Kusani, daar geen de meisje kan dat je amoni doe bij me kijken naar corruptie. Hoe laat je dat de mij koopt wat dat van aan je kwam een boek idee. Ja, omdat uiteindelijk zei ik gewoon naar VP denk ik. Maar ik vind dat je in plaats hoe jij sukkel en dan bijna zekerheid zegt dat je IMF go mee aan dat je kan dit. En au met de je bepot nu upasa hier jullie gewoon. Die zijn voor die maar dat je ziet ja. Doe jij naar het systeem omdat de dame betaalt in die IMF. En no sama isi adreken. Model akadara mama moni na kona mai di beren kon. Sai de chat di dudati. Onda de mana so treke ne mai denke pu poti di o meke de man denke pa bravo e denke dat de man tele wan fu de petit. Gwai ni onderhandela na de tama. Ja. Ini da moni lutu da idaya ko ne go mi tikanga i digitela oli. Oli na wantaba de na de ka ko nyo wo ka oli da yana de ma wo ko mi. Ja. Precies. Idaya ko ne go do. Ja, maar denk ik dat en zo, maar denk en zo. Bisa pe makane de mo ani ani lok de man e su wa model ai di de man kan fi di money gwai ni ma ta na wo ko ta so de de to. Oké, Kenny, hoe jij bijdragen? Stevig was dat. Alvast yes. Ja, dat ben je Kenny ook toe, die je bijdrage aan mij aan voeding instituten. En inderdaad, dat zijn jammer dat ik hem helemaal als je veel goede ontwikkelingslanden, ja, dat zie je duidelijk. Zijn bijdrage voor een belastingdienst naar staatskas. En het kan niet anders naar dat pit, de moneko. En het is geen kwestie van names en faces en dat de mij holy rekening. Als je moet betalen, moet je betalen. Begrijp je? Dus dat na systeem en alles zo te belasting. De mij zijn niet. En je moet niet komen de sociaal zwakkere als zo. Laat je kon de sociaal zwakkere tegemoet. Ik hoef aan beter katholiek van AKB. Als je die regering post ideeën, taki ideeën, AKB, monjopo, die monjopo, maar deze man heeft geen money dat wat voor zin heeft. Trouwens, ook ja, regering kan dat nee, je moet nu wel over de brug komen. Die is een money voeding. Isabi, dan apis die dit taki ja monjopo. Maar ook te voor a belasting en voor no de na pensie, a belastingdienst voor no tanga genoeg voor go teke la de money die moet teke. Dan gaan we wel problemen hebben, ja. Dat de sociaal zwakkere die moet kiezen ondersteunen, dat we begrijpen. Ik hoef ook te katholiek voor RVB, mi breed het akkie de man bigire ik bakka. Want met dat kan dat ik bij ja a vice-president trekken, a koning en a meke sterk dat hij amoni losi en dat de man was doen ja hi proces voor zijn stewe je pampila kabada pampila mugwa financiën dat pampila ja TCT. Dat is aan de Spanis maar ja dat is maar probleem. Je hebt regering na, wat kon regering de na la de ministerie toch? Daar pampila zei ja pampila itanga voor dona tawa zo. Ik begrijp. Maar ja, oké, goed. Hoe je vice-president meke sterk en ja weekend en ja de man kiezen de money, alhoewel alfasa wamu en ja a weekend go met die money de man kiezen fatamu. Want wanneer de man go staan bakan, ano desma probleem, desma nooit die machton a dupe vasande. Maar daarnaast ondersteunen kan niet, maar dat je versterkt die instituten. Ga die gelden halen. Allemaal je doet een pikkie business, die moet leveren en bijdragen, die moet paaien belasting. Dat is wel een van 12%, ja. En dan de mij put je de mij en aan money naar consument. Maar money naar je doet belasting, dus want dat deel is van de overheid. Maar om je doet business, ja, zo bereken belasting, die maar money naar je doet naar code. Hoe niet? Versterk je dat instituut, zo goed dat je gaat tegen money. Daarom ik een beetje atoli voor KKF, toch? Luku KKF het taki breed me ko tapatori de zo meteen. Over diesel en dan stroomprijzen die de bedrijven en al. Maar laat KKF ook zich sterk maken en die jongens oproepen binnen haar organisatie. Taki alla de ma is zo goed taki de ma kon je plichten na. Natuurlijk kan KKF ook. Kom maar met bedoel van dat is de bijdrage die je moet leveren ook aan het land. Je begrijpt? Maar de man ook, maar ik kijk toch op jou. Als ik van de man kon opgieten man een kwestie voor Astrom, ja. Want hoe staat die KKF is heel veel daarover. Je begrijpt. Dus, dit zijn de na Sandu en die dingen moeten wel anders.
En inderdaad, dat inning voeding money moet pas dat op een betere wijze pe akonde ka abi voordelen daaraan. Want idaye kom akonde moet daar en akonde ama daar Sunday money. Absoluut niet. Kinta kan bagri. Idaye niet. Hij goes af, Safi. Vijf gaan naar jou. Dat is toch mooi bagri. Ik koel af toch? Ja, maar ik koel af nog. Onterecht toch? Ja, vis-à-vis. Ik alles maar moest bij belasten. En dan een deel moest bij belasten en dan een deel niet bij belasten. Ben ik helemaal eens met je. Want dan een piste de grond komen kopen. En met de ene apparaatjes bijna al om de ene dag met de naar boyo. En maar voor mij is het niet. Maar mijn administratie is de maar een paar belasten. Maar de man dat pakje, zo lees me go bij silas na de man na sarang makala de door voor gaan af. Efficiënt de mij dan. Maar de man abata tegen de boy stap zei dan de boy ne paar belasten. Maar de man de grote man na de man, de mij bij gewoon nou boy om 25 gulden. Maar als staat in verdiening naar de man toe. Want de mij tak voor de boy voor stap zei de cruise. Maar dat is tak voor de gratis. Maar de paia belasten, de mij paia stand gewoon, maar als je me de mij paia belasten, want ik zeg maar de man gewoon, de mij bij de bus, de mij bij de zaak gewoon, de man naar de pakje. Van de bakkenverleden, waar je piste naar 1700, was ik aan Marcousa, was ik naar de toch gewoon, epiteren wat jaren om in de man dat je verdient. Dat je vergelijkt. Wat in de adoptie en je verdient. En de overheid houdt niks daarvan over. Van en dan ook toe naar de balans met aan en go software in abusi voor aan go to bij wat vierkant directie voor maar we altijd opmerken dat de mamonel voor dat toe. Ja, want misa want tori wa lazy ik was in een bepaalde kring. Dat was maar ik een opmerking van zelfs de rijstboeren. Dat de maar bezig kwam ondersteuning toen minister die de maar aantak luku. We gaan die ondersteuning krijgen, maar dan via de belastingdienst. En toen was er ieder stil. Want de man heeft bij belasting, want dan kan je die korting niet krijgen. Ja, dan was er nou de mensen die go. Omdat maar het mooie staan dat de voorouders staan dat het pas aan de massa niet. Maar van wat kan een use aan kies je begin gewoon gratis. Agron egi asira sana Marcousa gewoon gratis als je spoort wat er. 1700 school met de massa maar je piste no wat kost dat 1000 school. En 6 midden in de brand door meer bij 80 school weer bij de standaard. En de mij verdienen aan money, maar de mij bouwen die also direct naar de samen. De volk naar de boy, de mij klagen naar de radio dat dat is dus zo orden naar de sasa. Ja, hij moest orden, maar dat moest orden doen. Ja, vind ik ook. Dat moest orden doen. Want dan met die kan je lopen met de tros. Dat is helemaal zo, maar ik kon met een fout voor de drama dat je met haar de gewoon LBS de luku de smaken ding de luku gewoon pe gratis de. Dus toen met haar fout dat jaar. Ja. Toen wij van mij kopen aan mij handel aan mijn cafés en dan met ik wat voorbeeld want aan mij mocht me vermisref toevoegen in handel. Ja. Toen de attractie dat de maar van backside de mij kon go al toe. En later dat de mama die legt naar tapu dat jongen unetara santa balans. Ja. Oké, Mr. Hygiëne. Alla de doorvoer naar tafse. Nou idee. PL kan nou zo zijn dat buurtwinkel. Fusteerde de basa de café naar de dan. De nos kuama san de capable in een dorpu dat de mij een buurtwinkel in alle stipalen alle de dorpu dat de mij suicidera olie dat de mij op basis van de mij zijn wat geweest. Van mij jaren een bom naar 300 gulden dat we bij een 50 gulden ja zo.
Dus wie is de man van die man die de locals maar zijn tandrapen. Dat desma kan bijna zal dat wel redelijk prijs. Dan ligt van ik die we money voor praten. Maar de laat ja pakket nog bij investeren voor alle de dorpen want je weet dat ik op beide staan dat de maar is volgaan dat is maar de voorziening dat je dus man een paar die toen si kota voor 5 scholen morgen voor staan. Maar dus maar ik bij 300 scholen voor een bom op pakje alici omeni. Met de man de kato dat je je luku ini groep en de boa on handel inamas resi. On amas resi e boe op gomoro farama amai pa amonico ti ipo we krigama ala yare fa ala mo amam tot wa moni dat yo de ko te kamite amoni se SSN inador in ispeda amam bapae da amai da fa gomoro fara. Ou era o suco capable man of two of mijn familie ou dat de mij op een buurtwinkel in alle dorpen. Ja, dat is ja. Duidelijk. Oké, goed. Thank you. Yes. Oké, dat Abeller, die aan meer begrijpbare gedachtegang voor Abigiman. Vandaar dat soms de mij dat kijk, we moeten niet zitten wachten op de overheid altijd. De overheid kan spelen in waar nodig. Isabi, maar een mooi idee. Isabi en dit zijn ja zo traditioneel gezegd voluku. Bijvoorbeeld kadoen. Isabi kaluku mogelijkheden dat je even wil doen. Want bijvoorbeeld de dorpen je de man die gemeenschapsbos en alla de sande. Je voor de man potjana kwawang nee dit dat je bij wan boto. Aboto ya na aboto jogwe go bij lai echai kona konde. Je begrijpt? En inderdaad, dat een minimale winst. Ja, amonje dat kan je money de go terug en je dorpskas. Je begrijpt het, Fabi, maar je tak je voel. De mij go bij een gasbom kon, bij een foto ja zo. Even 50 golu. Ai bij nee, de mij 60. Ik denk dat ik zo transportkosten, maar te weten dat je die grote schaal. Daar ik kom ook goedkoop toch. In plaats van alles wat ik qua foto, hij moet paitje la jou modi, maar ik van boto die koutaki, a dorpskas bij of mekia boto, dat de laie go bij laie bij kon. Dat je inderdaad nou van je kan je, wan volkswinkel op een dorpu, dan a dorpu is alleen. En dan a wens die meke, ik go terug aan je dorpskas. Maar belangrijk, in plaats deze maar bij een gasbom voor 300 golu, inderdaad, dat is bij een voor 60 golu. En dat is veel goedkoper dan, zei hij. Maar ik denk dat die initiatieven ook moeten komen voor een gemeenschap. En waar nodig kan ik een beetje ondersteunen voor landidee. Dat is het goed voor afstemming voor traditioneel gezag aan een landidee. Dus dat is niet een slecht idee. Ik kan me daarbij voorstellen dat ik zo'n idee mogelijk kan werken voor de man werken goed uit. Natuurlijk, in je praktijk kan je ook tegen een aantal zaken aan. Maar door zaken te bespreken, dan oplossing moet maar is niet een slecht idee zijn. Maar zou je qua visie. En ten aanzien voor belasting betalen, inderdaad. Alabama moet belasting, krijg je ondernemers, man je daar een salon, man je go qua go to busja, man je panja, die je panja doet, inderdaad die belasting. De gouvernement dat je ordening van goudsector, heel mooi. Van mij dat je mij pleit, giet nou aan voor de boy dat je de man belasting, alla de man omdat nadat hij moet daar een systeem terug. Je maar ook je verdienen is goed, maar ja, die taas man je libi en je sociale omstandigheid kan je maar ook kwam malingi of voor die dat die. Maar vind je ondersteunen voor landje lanti abialau. Wina ingezeten dan wina pikin van konde. Voor je poi ook lanti moet lukken van Shanghai. Lanti moet ondersteunen, lanti moet bouwen, lanti moet doen dit. Maar dat alles moet komen uit de belastinggelden. Ja. En inderdaad, maar asanina atoli die weet dat toch de instituten die naar je ook doen. Sana je op gewoon dat je biggie die business, ja business, maar gewoon ja de geregistreerd next ja no one pays, gewoon ja business maar laat aan je doen.
Lanti na bien voor kosta kei. Maar hij daar business. Pay de geregistreerd. Sana ze die is zani. Pia belasting die je paide. Even me, kijk aan de buitenland de maak je dat. Maar ik vind ja money komt aan pesi. Maar inderdaad, we begrijpen als aan lanti vaai go moeilijk. Wie een subsidieerbeurs gizi kopie. Daar je paide man. Daar je vrouw mangwe. Bika monya de. Of een teke piki sofa monya be kopotia. Later we potje baka. Nou. Die dingen moeten goed geregeld worden. En natuurlijk, het zal een lange weg zijn. Maar we moeten die weg bewandelen. We bewandelen weg de. Hoe langer maar. Hoe waka passie, hoe dan ook. Toevashade. Tama, trouwens, hoe beter gaat die decade dan 8 december proces. Ik bedoel, Tama Bouters abi a laatste woord voor Itikong. Ik heb van Oeshaya News dat kan hij is een speeltapu. Tori jo lekki, Boutau lekki tori Tama. En natuurlijk alle ogen gericht tabu Arekzaak. Want kan hij, maar alleen kan hij natuurlijk, hoe zat ik aan lobby potis met dat verkeerde been en dat je niet teke attackie van maar serieus. Maar hoe zat ik aan lobby draaien joh. Ik heb niet zo man, al mijn leesje mij draaien die niet zo. Isabi. Al mijn leesje mij draaien die niet zo. Maar belangrijk aan dat taki. Tama Bouters de sevi ook aan het woord en allemaal lekker want tutoli. En maar nou holy water aan voor sevi Tama. Ja, en dan willen we dat zien. Maar die 20 pagina die apothekaba pleidooi ving naar 20 pagina lang, maar natuurlijk Bouta Zevi ook aan het woord. En dan Otaki en Toli, een sefa verhaal. Otaki, bijna via Lukubo, Kaining. Isabia dat ik kan uitaki. En natuurlijk kijken we allemaal uit naar een verzetzaak voor Bouterse. Bika als we naki verzet ja kaba de actie van begi uitleg sana zani maar abe meke gebruik via zwijgerecht. We vi taki no wan taki sama poi duengi maar no poi duengi maar no kan hij taki tama papa tama 30 juli Boutau taki amara holy wata mofu amau taki sa sabi amau taki au kaining meke gewoon tapuye en de mataki die op potja in Nederlands, au jij in Engels, au jij in Spaans, de mau vertalen lasani. En dat kone moeie, a regio moeie, Latijns-Amerika moeie. Me hoop alleen dat kan hij no potje tapa verkeerde been. Bika mij meke teke sipango sido na top fasu tovi, dat defu kaba in bonkwanga baka gojo sido baka. Bika sanja betaki no kon. Dat alleen hoop ik. Maar ik ervan dat ik daar later vanuit gaan taki. Tama inderdaad, bouwt dan nou holy wat aan mofu. En bouwt ik ala sabi voor taki. Ala san janyati, ala san janyede, san diu no be sabi, anga sau be sabi. Meke ja takia, dan meke rechter krijgsraad, oordeel sa vinde vatolia. Dan, hoe denk je dat ik wanneer break aan? En ja, 8 december proces. Sowieso, hoe sabika dat je dat voor gewijzigde amnestiewet. De vind wat prullenbak. Dus dat die Arabi zoveel invloed mo tapu ahipi historiazo. Maar morgen dan weten we veel meer over die zaak. 4 minuten voor 2 uur kind, dan gaan we nog steeds tapu naar FM 99.7 en natuurlijk hoe dit tapu boeken ook toe en hoe dit tapu 8.5 TV. Middag ik heb dat de regering wanneer verhoogd naar omzetbelasting en dat gaat naar 12%. Nou dit naar 80% aan omzetbelasting. We pakken omzetbelasting aan one kiezen niet. Maar ik te go bij one sofa in one kiezen, sabi dat die 80% denen tapu. If you na one dienst de mamu do you dingen denen tapu ook toe. Maar Kenia zijn eigenlijk, je hebt verschillende percentages die mij hanteren. Je hebt de man gua fareka kijk ik niet aan. Douane, die zijn die maar bepaalde percentage aan die zijn die mij hanteren. Maar nou de man potje
allemaal op 12%. Dat je de one level en uiteindelijk de man niet schuiven go door naar BTW, a belasting toegevoegde waarde. Die moet kon eten. Als je de betaking kaba, vorige regering beprobeerde voor rolling uit kaba, maar mensen voor dona voorbereiding daarvan of zo niet ready zijn, wat de voorlichting betreft, heel veel geld bij uit kaba en toen werd het gestopt. En de Maya zo aan die rolling uit, als het goed is, moet het in 2022 komen. Dat belasting toegevoegde waarde komt. Heel veel stakeholders de eens dat die adisimo komt, isabi, omdat de man wani verhoogt de inkomsten voor Asta. Maar weet je gewoon dat je net dat het moet niet alleen aan die kant zijn, maar het versterken van die belastingdiensten is ook belangrijk in deze. Omdat dan, we zien van dat je verduurzaming, maar ik weet niet of dat echt zo is. Want als er bepaalde gaten daarin zitten, dan moet je die wel kunnen opvullen. Daarmee bedoel ik dat je voor bepaalde samenwerking van weet dat je bepaalde mandate die naar belasting en je gaat het nooit ophalen, dan is het zo. Maar dan mag je mooi zeggen dat je met een belasting toegevoegde waarde werkt en isabi en een aantal sani nee waka kijken van waka en je laat het precies zo dan effect we missing isabi. Maar de mani chai wijziging kwaini usabi taki dat nou go makkelijk aan het van taki na taki deze dagen de komende tijden toen kan een aantal verhogingen en dan was er maar een die voor de gek taki dat nou gebeurt je vakbondman ik wat plein ik wat tampo me vind taki de man elas de ten zo maar het zou beter zijn dat de man zo beso de kracht die toen zaken verkeerd liepen voor trekken aan de bel en voor kom op, ja, voor voorkom deze aan zo. Maar als je zaken toelaat en als aan vererger en als aan moet deze dan kan je zoveel schreeuwen dan je doet alsof regering en aliki, maar we kunnen niet terug. Code eerlijk. Sani moet zeker alleen hij doet pijn en ja zeker die design zeker. Dat wel. Hij doet heel veel pijn. Je begrijpt? Maar uiteindelijk aan BTW om 15%. Uiteindelijk bakate de man keurig goed of tenminste tjago in werking. Ja, dan moet het 15% gaan worden. Maar voor nu, de man kingi omzetbelasting voor 8% go naar 12%. En daarmee hoe dan ook, je kiest een picking prijsstijging voor een product die je bij maar deelde. Dan moet dat deel wel naar de belasting. Net niet, ik heb de voorzitters voor de vakbonden. Die taki de gotampa in Yassang voor protesteer, voor actie-aandacht. En de 13 vakbonden, ja, zo van de man, kan je de zeven. Dan loop je de mancha kaba. Je moet goed kijken naar die man. Goed kijken naar die man. Goed, stuk voor stuk. Goed kijken. Ik ga zoeken de foto voor de man op. Via sabi de man. Hey sabi, natuurlijk de problemen voor de PC. Ik begrijp. Hoe zou dat effect voor? Alleen ik heb wat zorg. De opomoni die erg is, daar heb je een probleem. Als het komt, ja, kon. Dus, alle van we doen ja, de zijn niet meer doen aan koning. Omdat je no moet aan die poeboeken, dat je weet boeken. Maar dat je verhoog ja moet kongi deze mij. Maar we moeten zaken heel tactvol aanpakken. Maar je hebt bepaalde vakbond, maar die hebben een agenda, die houden een agenda op na. Pardon, waardoor na de man die gooi route aan je eten, voor polia sani fanya sani.
Wat eens aan een aantal zaken voor bepaalde groepen ook, man. Die moeten in orde. Alleen je kan wel pleiten die een aantal zaken, ja, zo te weten dat je aba de sociaal zwakkeren, maar ook de werknemers. Ja, van sama die een bepaalde toelage, jam kies toelage. Van sama moet kiezen een bepaalde money conform in functie, en sama moet kiezen een vakalibi. Faka doen we ook toe aan een PC. Isabi, ook va dema make money vrij die ziekenhuislaas, dema die om ondersteuning, dema de etakia a reorganisatie voor de ziekenhuizen. Maar je lukt de make MRO Edam, dema de toto potje de Luidpool, amana voor aanzet toto a potje de, maar de man de on proces, maar daar fusang. Maar die habita agenda. Ja toch? Precies die habita agenda. Because voor de day die passe ja om een injectie de man. Dus dat ik o me voor de san no 100 o me voor de ziekenhuis personeel ja no gwa VP. PVP heb ik bakal de mai kisi de monisa de actie de asam voor de mai zeker. Maar dat je go protesteer voor sang. Nata agenda ja bi. Ja toch? Of milé. Nata agenda ya bi. Ade zevi sama de na RGD na diakoneso aswala den go na lumsum na disi dati de kisi. Maar natuurlijk gaat niet alles in één keer gerealiseerd worden. Daarom moet beroep op ja zo ook toe die organisatie. En we zijn blij dat de minister voor Volksgezondheid taki inderdaad een reorganisatie moet komen. En daarmee zijn ze bezig met die gezondheidszorg. Want als je kan corrigeren en zeker als je niet serieus gaat reorganiseren en zet je aan die boom en poties aan taplijn. Ik begrijp. In ieder geval kan je laten staan ja zo. Het moet je niet verbazen de mouwtaki inderdaad de mouwlosie de lichtdagtarieven en die verhogen. Maar daarnaast dat je atoli voor verzekering bakataki verzekering en ze heeft verhogen want de mama vindt je niet voor bij de lichtdagtarieven. Ik begrijp. Maar de man moet doen. Ik overheid, verzekering, ziekenhuizen. Want look hoe je laatst dat de diensten die lab nodig gegarandeerd of de man nou zijn de modes man pai of hoe weet ik veel. Isabi. Of dat verzekeringskosten naar dat demo. We moeten goed gaan zitten omdat misef je wel voor de ad hoc sani. Dan laten we één keer gaan zitten en zeker zijn niet duidelijk. Vandaar dat mitagi sana konde me kennen was maar holy voor de gek. En ja ten die wel die sanyo abi voor kona niveau ja konde. Natuurlijk alles gaat niet geleidelijk. Alles aan hij go samen. Want ik heb begin maar taki a money voor de particuliere etat dat natuurlijk wanneer je dergelijke verhoging hoort dat die laboratorium in Paimo, die lichtdagtarief als ik een huis in Paimo, die verzekering in Paimo. Dat je spaaien de want dat vraag je jezelf af, ben je poen. Maar we moeten daar ergens. En inderdaad, laat die moeilijk model. Lugu af de ding niet dat toe. Die particuliere bedrijven, ja, die bedrijven die hoor je niet. Want lanti kennen de man toe ook dat die de maar akkoording. Zodat de man kan gieden hoe kom aan voeding. Ik weet niet in hoeverre de particuliere werkers ik kies belastingkorting. Dus dat zijn allemaal zaken. Inderdaad, dat is moeilijk. Piki zo dan de lanti man voor lanti doen aan. Het is ietsje moeilijker. Maar pelanti kan je doen wansani piki zo te. Je kan wel dat kan. De man dat je doet no. Allo belasting van maar je kiest zo met money die bij de 500 nospan bedrijf. Je 52 jama 52. Dat zou lanti eventueel kunnen doen. Maar landja man teke money injectie go give een particulier voor geen work komen. Weet je dat gaat een beetje moeilijk. Ik denk niet dat dat zo normaal lijkt. Weet je? Dus vandaar dat we taki. Hoe dan ook,
een systeem ook een bepaalde PC. En natuurlijk, meer go vanuit taki, om even de bedrijven, ik dat die mee ook doen. Taki, hoe je het of draait, je gaat ergens dat geld moeten halen voor man jou ook om via verhoging. En dat zal resulteren in een verhoging voor een aantal diensten en prijzen voor Sani. Isabi? Maar de ding die jouw versie, we komen niet eronderuit. Maar ik vind het dat je de vakbond maar zo, de mij pianga fili voor de woken man. Isabi? Door de mij balitaki stroomtarieven moet draaien terug aan alle Sani. Natuurlijk moeten er zaken integraal aangepakt worden. Ik heb maar dat doorlegd voor EBS. Maar of dat ding niet zo, je kan een buitenlands bedrijf belegd in 2017. Een buitenlands bedrijf legt EBS Sanika, de man daar je loon toe. Ja? Checking à la facie. Maar ze man doen een rapport. Ze man doen een rapport daarbij. En doorlegd en bevindt plaats toch? Dus de habita agenda natuurlijk. Alla da guje pasa je vindt het voor naking. Taiwan naki wanda. Je vindt het aan naki namo. En dan kan je schroeven over stroomtarieven. Maar is het niet de politiek die hoort ja stroomtarieven aan doanda? Maar ik heb de dingen zo meer procent de mamu open. En aan politiek no. Toen niet bij hoor je me voor te vieren. Taki lantico taki. Vouwen zit dat proces maakt niet uit welke regering komt en ja verkiezing. Maar dat proces van beetje bij beetje laten stijgen van die stroomtarieven, dat was beter. Dan toen bij studio, bikataman, vakbondman bij de beleidsadviseur en alla desande daar bij studio toch dat bij denk je de werkers toch? En als zomaar de mij kost die hoog toch? Als zomaar de mij kost je maar omdat dat maar bij een paleis in Libië en je koninkrijk maar bij de Libië maar bij Lucas samenleving en dan laat de mij naar de saving maar je weer een saving pet voor hoogie. Dat die de maar ik ga daar op plein op. Omdat die stroomtarief moet daar terug, keuringstarief moet daar terug gaan, weet ik veel. Maar dat je de man kon op de woko, maar nabi no to, de man bi no to. En de fuka voor de gaan land die moeilijk de fuka. Maar bijvoorbeeld dat de ziekenhuizen de man dat we zijn bezig met die reorganisatie van de zorg. Laten we dat doen en inderdaad dat moet gedaan worden. Anders wij komen toch in die ad hoc maatregelen aan oplossing je tikken. Weet je. Maar even we woken in, koos door aan tafel en woken. Maar dan gaat aan papa zomaar en laat even do you thing. Want dan doe de maar even doe de thing voor den. Emro anga la de matifier salons vooral. Maar ja fetja je wan feti. Sinds te anjura regering agwa owe. Toen na vorige regering bede. Ageke salons no be besta. Ageke bond no be ja owe. Maar vandaag aan de dag idee waka op en neer gaan bond man. Nou toch je houdt die mensen gewoon voor de gek man. Une ja regering pluimpje efu aan hij zeker zijn. Ja letje geval taki aba prekash be taki. Tama bij mijn dienstjaren laatst met je want tolly voor maar mijn safama bij 27 dienstjaren nooit aan maken zo bevorderen. Uno kan la van de regering over descende. Regering moet een zodanig HRM-beleid hebben dat desmai kiezen de bevordering. De regering moet zeker zijn in orde. Ik begrijp. Als man normaal niet bidang, als man maar bij politiek lijn voor jou kiezen bevordering. Wat voor rommel en nonsens is dat? Dat kan. En we vinden dat je regering Santo, die Brunswijk moet jij veranderen, dat komt wel. Ik begrijp niet. En man, doe dit Sande. Maar waar waren deze jongens toen? Waar waren ze? If de man want go take a zonnebat, dan kan de man go take a zonnebat, want dat is boom voor take een zonnebat ja. Vast tonde zo dat je denkt ja sam. Dan kan de man take de zonnebat. Maar ik denk dat de werkers de mij fetigen zo. Die banen hebben duidelijk andere agenda. Mino Koli. En dat is zo doorzichtig als ik weet niet wat. En die mannen moeten ophouden met die dingen. Via co-op ja belang voor de werkers. Geen probleem. Co-op die ding. Want de werkers hebben benauwd ja. Misabi de werkers hebben benauwd. Look wat is mij ook zo tanga in ja zorg. Inderdaad is maar je van. Maar ga aan tafel en zit. En bespreek die dingen. Maar kom niet telkens weer met een smoesje aan alles zo te rommelen.
Dat even want ik een zonnebad, niemand heeft problemen daarmee. Ga jullie een zonnebad nemen, tapaplein, of zo want doen, even want je paraplu, of want je crème, en lobby als skivoer no bon, alles aan mag. Dat we guapen, dat we gaan doen. Maar ik vind dat we nog meer misleide werkers. Atentanga, dan laten we samen. Regeren taki, janga de vakbonden, is dan, de mautaki aba sociaal akkoord. Waarvoor ga je daar zitten op het plein? Zeg me in hemelsnaam, meneer begrijp. Zij je gos doen en doe naar plein. Pootjes baden, gos doen ze ja wat daar dat we pootjes baden. Maar laten we serieus kijken. En inderdaad, ik ben blij dat een minister van Volksgezondheid die aan dat je de man een logo ordenen binnen de gezondheidssector, omdat ordenen is belangrijk. Dat ik ben niet eens aan die sigwa VIP los dat je op, dat die wa VIP los dat je op, dat die wa VIP los dat je op. Nee, als een jam de zo met je aan zeker boem. Je begrijpt? En mi breed dat je aan een opdracht van de regering aan minister van Volksgezondheid. Ik bekijk de mogelijkheden aan een ziekenhuisraad, aan een medici, aan een deskundige voor Luku van de Makaseka aan zorgsector. Want dan een aantal jaren eigenlijk ik taki aan zorg voor dit op een helling voor boko eigenlijk ik taki. Dus dan zullen taki gidati een goede plek, ja. En ja, kon je zo want dat zorg belangrijk. Ja, dus staatsvervoer, de bussen in Rijbakken, daar ben ik blij mee. Alleen met doe een beroep naar de regering dat we begrijpen dat je de man biete juni voor kiezen. Zo goed dat je de man kiesja monide en dat de man afstaat om een monide. Dat nou een duidelijk oproep naar de regering toe. En na kwauta panga pampila fikana pe na disi holi pampila na dat joli pampila. We hebben echt geen boodschap aan die dingen. Hij voelt veel gidesma die komen uit de ver afgelegen gebieden die emeke gebruikt voor de staatsbussen. Lugo vau opasko na ome pikin dinang aan een staatsbus dem qua foto voor teketa bus voor Guasco en dan weet je wat voor probleem het is die de pikin voor kon. Dus we hebben geen enkel boodschap aan no one argument aba Pampila ja financiën en Pampila no commotatis ITT en Pampila ja NVB. Dat is serieus geen argument. Ja? Met de regering, met geen voorbereiding, met de regering probeert zoveel als mogelijk op tijd voor reserveerde money. Die man dat wie ik een samenleving noto adupe. Hoe breed die, alleen je van a president, a vicepresident die aan dat een aantal munkaba de lonen voor de land die man die gegarandeerd. Zo willen wij ook dat ondersteuning of a money voor de busman die moet rijden aan samenleving. Je gaat de gebieden die busnijdo, lijn busnijdo, dat a money de ook toe moet gegarandeerd. Dan lewisha leti a zo ik jaren geven een applaus. Omdat u vindt dat je zijn belangrijk zijn gides maar ook toe. A transport. Want a money we pay taxi aan een piki boy sani. Je ziet, dan let je van lonen voor de land die maar de gegarandeerd. Willen wij ook dat a money gaat de bus maar met de gegarandeerd. Ja, dus hoe breed dat regering met je money over, maar met je maar zo goed dat je zo toe zijn ja no conformo. Ja, want hij go aba een samenleving die een beetje gebruikt voor de diensten ja zo en het zijn broodnodige diensten die een samenleving hebben nodig. Oliefonds, ja, 5 grote oliefonds. Hoeveel die sterren zijn, dan kon de mamtegina bigina wan lafu, die no sabitaki even wan dipi lafu, even wan meke lafu. Omdat we feliciteren hoe ze go, we feliciteren hoe ze go, maar we pina.
hoe het chocho, dat bijna een felicitatie naar je Timo. Alleen je even jouw voer, jij jozu, je feliciteer ze, maar je feliciteer aan neef, je feliciteer aan nicht, a omu kon, opa kon, tante voor Holland kon. Maar wan soft servie, no vende. Wan stroop servie, de no natine, ik heb denk aan voor 1 en 1. Ah, man, dat je dan tja cadeau. Ah, tja cadeau, maar toch gaan we nog snacks. Dus, hoe ga je feliciteren, maar aan auto heb je. De man dat je agasi no kai beginamo, daar kan we mangi dede. Aka. Dus dan sa vice-president betaki, o me mangi kritiek na vice-president, eke na hustle ma model na disi dati. Mai mulibi, omdat die kan fika hi sande, daar kon de ja vernietig gue. Ja toch, want taka, hoe is het duidelijk? Tapu, hoe een grenslijn, wat tenenlijn de, en wat tenenlijn tapu de. Alle de projecties aan de IMF, taki asambio regel, kijk hoeveel maanden verder we zijn. Natuurlijk de onderhandelingen voor man vinden voorschotten voor de olie. Dat zal niet over 1 nacht gaan, ga ik ervan uit. We moeten degelijke een goede voorbereiding maken. Hoe teken uw positie, hoe schat uw positie in. En natuurlijk, men begrijpt dat je dat die bagen niet mag doen. Waarde die japeto. Maar papa, mo bete, ilasi 1 miljard of 2 miljard, dan je volk nyampina. Because if we have 5 olie, pet niet de helemaal eens aan vice-president. If we have 5 vice-president, no doe voorstel dat je seli ala de 5, je seli den, ko teke money. Nee, en dat je amantaki. Amantaki wisi wang, voor seli wang. Dat de meeste money die we vinden IMF, en money die we hebben, dat je money de kan stabiliseren, we vinden money de. Daar, pisi de me alcohol mi jamaleti. Papa mi jamaleti, je ziet alle de maatregelen die IMF heeft, dat je de maatregelen ja ontdekken. Hoe moet poeden, de maatregelen moet teken wel, omdat dat die moet zo ja ordening van economie voor ja, dat die moet zo ja zeker van konde. Niet omdat kan de even vinden voorschotten uit. Voor de oliepetie dan fika de maatregelen. De maatregelen moet ik, maar aan ondersteuning gewoon aan samenleving kan adu aan mobala pisi. I begrijp? Aan ondersteuning gewoon aan samenleving kan mobala. Omdat i budget om mode. Mogelijk om mode kan je oefenen meer servie dan sang IMF bieden aan. Dan kan ik begrijp het, maar ik dacht dat ik bagli maar ja, je know, sabi waarde toch. Meer vindt dat je een mooi beetje hoe je 1 miljard dat we je economie dat we je kon je tampo. Dat we redden arbeidsplaatsen, want de man ja productie. A productie die want jij kan opgaan, wat je money voor jij kan opgaan. Hoe nou bien? A economie die want holy a want duidelijk pijl, wat je money voor holy nou na bien. Daar moet je lassie 1 miljard, maar dat je redden aan economie, dat je redden aan een konde. Voor government sang wat je nou dat je voor petifica. Dan mag je zo straks zijn en ala de voor petide. Want ten minste wat je van nou dat money wat je van nou doet toch? A money wat je van nou doet voor passa komoto en Saudi aso. Maar alleen voorwaarden ik wou tapu no look. Wat ik had even de mooie waar overeenstemming staff level agreement. Maar om aan tekenen. En dat volgens even 4 aantal sani. Maar dat je de san dem komen. Want san dimu solo taki u do san mudu fu seka konde de san jom tandu. Maar tenminste dat kan. Bomo piki vreemd. Dus mi brede mi luka verklaring van president die defenja oliaso toe en messi a president taki eigenlijk wie luku buntaki we luku de regering zal alle mogelijkheden uitwerken om op basis van deze resultaten kapitaal upfront vooruitbetalen, maar ik bedoel te genereren om de huidige financiële crisis
en de gevolgen hiervan op te vangen. En wat dan niet dan zijn vice-president bestel voor. Dat ja, president dat hij ook doet. En mijn vriend dat je zijn denoseren. De man die hebben zoveel leg uit abade sande. De man ons sabi sang de potima enya konde ya ifi. Je begrijpt al de mooie woorden voor de man dat hij ai gazani weg voor een appel of een ei of hoe zijn van de man dat hij de zani. Appel en een ei. Je begrijpt me. Maar van wande papa, mo beetje hoe redden, wie kon ja, mo beetje hoe redden, wie nazi, dan ugo lasi angala de vivi. Bikata konyo boko kaba, omen sama de sonde woko, omen gesena boko, mo sande boko ya. Da mo bete. U begin voor stabiliseren financiële crisis aan de olia. En natuurlijk, ja, denk je dat maar ook zomaar. Je gaat sowieso er zijn internationale organisaties, bedrijven die wel een schatting kunnen maken. De man maar sabi exact kan dit. Maar voor de man met een schatting en als partij ook overeen dat je oké, die zo wasani, we gaan daarover. Maar indien we kunnen ook meenemen en niet zo'n overeenkomst dat je maar lukt nog. En voor dat je naar 10 miljoen vaten de alla vaten boven de 10 miljoen zo'n percentage min kiesje bij wijze van praten. Dat kan ook meegenomen worden in zo'n overeenkomst. Dat tenminste hoe redden hoe konden en ata voor petit tot nu toe en verwachten dat ik een beetje kom. Dan kunnen we daarmee werken zoals we dat hadden gepland. En dan denk ik dat je wordt dit voor dat. En de mensen daar overbruggen de gomiti 2025, 26 zal je verwacht dat hij hoe ze kan de aandeelhouder of kan nemen deel via staatsolie en niet woken van olie. Dus wat mij betreft, mijn collega, Mino, Sino was slecht idee za vice-president die aan. En eigenlijk min taki sa regering etaki. Want je leest die verklaring van president Bakayou Fene aan 5e oliefonds ja. Dat president etaki. De regering zal alle mogelijkheden uitwerken om op basis van deze resultaten kapitaal upfront vooruitbetalen, maar ik bedoel, te genereren om de huidige financiële crisis en de gevolgen hiervan op te vangen. Dat is belangrijk voor de samenleving. Dat die nasani die belangrijk is sama voor Pontu Boiti. Dat die nasani die belangrijk is sama voor Santigon. Dat die nasani die belangrijk is sama voor Tambarejo. Dat die nasani belangrijk Gidesma voor Tognes, Gidesma voor Heinar, Gidesma voor Agichondo, Kaikon. Dat is nou sandi belangrijk dat je Libi verzacht Gidesma. Maar if we kiezen jullie, hoeveel sana je voor deze man, no die deze man via chocho, sana je voor deze man, kon langer deze man, maar vind je AKB. Money no de abon, ja de vice deze man, vind je AKB. Dus sama mu koli na money akone na abito. En ik kon naar bi daar rond twee ja kan verhoog maar de vinden nee ja vinden dat va polo fa wa poi polo daarom make tenminste ik denk je que samenleving je ziet dat je regering denk je aan je regering no mo go fanya longo series aan nee ja dat is dat je VP dat je president dat je namens de regering toe dat je de maar werk verschillende modellen uit, mogelijkheden de mauluku. Sakaja mo betewan. Belangrijk de moet van een financiële crisis op. De moet ondersteunen je samenleving. Dan denk je dat je fiet dat je president denk je aan je VP mee aan je. Bikafu aluku di usu de luku IMF ye pia ye ne wawa mu kompuwi we gone papa
Yo de lenge te abontaka mayolosi ya upoyo limolanga da ya dacho boko ya bakakaba te ide na takata puyana yueli ye waki samana ikoli afutu visaka da losi da kai boko ala ifutu madati unomu wani fadada ta fi pei estagi ye no man ave ivyo olo abi anga uli fu seli wante ke force hot fu passar de temps até agora miti atende usa e pua oli o do meia nya oli fenemon wa dede da mo bete ilasi wa milliard mo ke ilasha hi economy ilasha hi driver nya konde en zelf via lukubo a politiek gevolg ajai ni tu ko de ele bika fa afal ko di da ifene sani vunya afal ko di ibi de chagwa wenki ai kutu ya afal ko di sani edigi chadigi ya dai denki 25 mega pisi ya ko le bien giu no es ume taki de to di aki taki we taki ya mirati na ubok twen asa di politika ko fola ki de ma je chaira kere no ya mo bete de ma luku sambung fuwa IMF tanga fi fene wa moni ne oli jape fisa kengi pakise luku wegi ko akanta ki yo lasi pikiso ma mo bete ilasi tinfo ya da ya oli wa ni ana mweke ilasi ala elufu yato mi de kina de kide ara kere moli de manje suyo taki de suite mo futaki kande mane fi atanga tendi desma ivia nya kode regering abia front wortu fu luku fau kapasa atanga te datina a voornaamste taak ja regering abinono nya te jude de mano taki dati ode abeleid dat je de mau o tegen voorschot vallen de peti, maar voor one peti voor overbrug gaat ja, ik denk dat het wel belangrijk is dat de man wegja dat, de man wegja. Ai dan KKF, de man takja toli voor a kostprijs die staatsolie en levert naar zware diesel die staatsolie power company aan ABS. En die na de zo dan mi venet dat de man luko apisitolia. Maar de mij beweert dat hij op 1 juli wereldmarktprijs die zware diesel bij de 61,75 US-dollar. Maar staatsolie is er een die toe bedrijf ja zo die 70 US-dollar. Je begrijpt? En natuurlijk, unosabi, even na 6 tenkaba de man het dan boven een internationale prijs. Dat zorgt wel voor een hogere kostprijs en niet a stroomprijs. Je begrijpt niet? Dan, mi denk dat je wel samen voelen. Mi taki eerder kabataki asane ya zo'n betaki zo'n beetje na sefa olie. A olie duwe pai de mai taki ja we moeten het houden op internationale marktprijs. Is mooi en waar, maar wat voor voordelen hebben wij eraan? Al je van mij dat we polen van olie. We polen van olie, maar we na voordelen daaraan. Daar shit het toch? Tenminste, wat picking voordeel bij maar dat ik hey boy, na voor die we met jouw eigen olie aan zo, dan a olie voor nee het dekka awoyo juya, we buy 1 liter per bim de 50 holo ke vadia we buy en 10 holo. Maar dat voordeel zien we niet. Ik begrijp die zaken als bedrijfsvoering, la desande en je moet je meten aan internationale bedrijven waarmee je draait, je ook samen. Ik begrijp al die dingen. Maar uiteindelijk als samenleving maak je voordeel vast aan toe. Ik begrijp.
mas ja voordeel van Santudo. En ik bedenk dat ik als zelf de voet de man voor KKF de awardade. Maar ik vind het dat je stroomprijzen verhoogd, maar zaken juist aan kostenberekening voor energietarief. Want dat de man is die de onderdeel die is stuw a prijs omhoog. Want even internationale marktprijs de 61,75 US dollar en de man teken bijna 8 US dollar daarop. Dan begrijp je wat het betekent. Die kostprijsberekening van energie. Dus het zijn zaken waar naar er gekeken moet worden. Minosabi en deze ook toe hoe van je dat vaak de mogelijk taki misschien op voor een betere prijs de man leveren aan Sangi EBS. Eigenlijk daarvoor KKF pleiten. Maar we moeten zien, sowieso zeg ik, de man ons boven internationale marktprijs. Dat is ja, voor mij onkan. Kijk, het kan een discussie worden, voor dat je toch gisana lokaal de man die iets betere prijs. Ja. Maar dat de man de ver boven aan wereldmarktprijs. Ja, dat nee lijkt me helemaal zuiver. Maar ja, aan discussie het is, hoe zou dat ja hier zijn vaststroomprijs er werd verrekenen de man bij actie constant naar kostprijsberekening, maar dat is niet heel duidelijk gekomen. Of tenminste, de Manutjaan kon duidelijk cadeau. En dat een beetje vervelend is overgekomen. Zeker aan de boys voor KKF en zeker ook toe ding. Hoe heet dat? De oppositionele partijen zeker. Maar we sluiten af. Ja, maar inderdaad, voor je verhoogt belasting, maar een controle dus dat zou ik wel versterken van de instituten. Die moet je erop toe taki. A belasting bij en allemaal die bij belasting bij belasting. Via je bij dat we koteken. Ja toch? De mij koteken belasting ja you. Ading op de Alexander. De mij koteken de belasting bij jou bij belasting. Ja bij. A mo beter de man kote kwa san pai ni osu gozeli. Maar belasting op pai. Je begrijpt, zeiden me zo voel sama dede baka vaccinatiecampagne was sama actie zo. Omdat bijvoorbeeld sama besmet. Nou, tijdens de derde golf is de commissie leggen aan de uit en dan gevoel ik had die de vaccineren, maar hoe ben je hard met de eigen derde golf? Ja, en dat nee kon door aan vaccinatie, dat ja, dat legt uit. We hebben heel veel voiceberichten hoor. Ja, dat is ook een idee. Maar die amengi doe het ruimte over debatten naar die data. Oké, goed. De beam sluit af, ja zo.
is een storing op de radio app. Oké, we gaan dat door. De man check dat even. Voor mij zit Chananga Ronnie, meke de fika ahi regering sani meke alles samalos toe. Da akonde TNCV. Da ogi nen kaba anga regering sani. Maar akonya maar de stuurloos toch? Laten we wel wis. Akonya maar de stuurloos. Daar je dat aga man taki fi teke ala taki fu ala sama valiki inaudu zijn die mudu. Zij mudu dati mudu. Dus mekede ewegi go ewegi kom. Ma foto ya manteke ala zamataki. Ja, dus we gaan regering doen we ook samen. Goed, tide net toe heb je een herhaling voor tide bakana. Gongo saboto rond 4 uur. Tide net wabi voluku. Astefa voluku rond 8:30. Ja, en apede samenvastaat je de mening aba a rijgedrag, want misschien een video voor toebus a gersvrijheid. Ja, sabi voor de manga, voor de maika raceboy voor Holland. Verstappen. En jij gaat manga Verstappen maar bij race. Samen bij doen. Gewoon. En alade ja. Je zware aanrijding is dit net nog met Havana's dus weg, Wagiguayni, Goto. Dus zo heb je allerlei dingen. Sang de sama denk ik pas strati aba. Kan je weer eens een verhoging voeding boete tapo openbare weg die naar jullie de verkeersregels. Ja, en tamam mating wabi na herhaling van programma ya tapu na TV 11 uur en 1 uur. Nou de live. Ja, zo een ja kind dat gaan bagri. Tetama. Yes. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacalhau. Quintaki agabagi. No. Perder tudo, perder bacalhau. A Quintaki dei Kataki direct here. Perder tudo, perder bacalhau. Dat water is toch essentieel? Perder bacalhau. Perder bacalhau. Bagi idea so baka anga Quintaki. Economo pouco. Baka mane polio baka. It's nonsense.